Zo, goeiedag iedereen aan het Klinkspoor. Fietsalweg F411 naar Sint-Niklaas. Veel plezier terug met de Street View.
Zo, beste mensen, welkom te Sint-Niklaas. Zo meer bepaalt momenteel het station, dus u ziet een half uur van het klinkspoor, grenszone tot hier. Dus ik wil zeggen tot de volgende keer, tot een nieuwe Street View.